De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Mattheüs. De 11 leerlingen begaven zich naar Galilea, naar de berg die de Heer hun aangewezen had. Toen ze hem zagen, wierpen zij zich in aanbidding neer. Sommigen echter twijfelden. Jezus trad nader en sprak tot hen: Mij is alle macht gegeven in de hemel en op aarde. Gaat dus en maakt alle volkeren tot mijn leerlingen en doopt hen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En leert hun te onderhouden alles wat ik u bevolen heb. Zie, ik ben met u alle dagen tot aan de voleinding der wereld. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Halleluja, halleluja, halleluja. Broeders en zusters, we hebben vorige week het prachtige feest van het Pinksterfeest gevierd. In sommige parochies doen ze dat met heel veel verschillende mensen uit verschillende werelddelen of landen die ieder hun eigen taal spreken. En dan voel je iets universeels, dat de wereldkerk ook een echte wereldkerk is, waar alle mensen zich in herkennen en dat men elkaar kan verstaan. En dan denk je, nu hebben we het gehad. We zijn allemaal broeders en zusters, het is één grote kerk, klaar. En dan in de liturgie zijn er nog een paar feesten die in die nagalm van dat Pinksterfeest gevierd worden. En dat is ook het feest van de heilige drie-eenheid. Een heel bijzonder feest, maar om het uit te leggen ook heel moeilijk. U ziet in beeld een prachtig schilderij. Ik weet niet wie het gemaakt heeft, maar ik heb het cadeau gekregen in de parochie waar ik zelf begonnen ben als priester. Ik was daar diaken en deed daar ook mijn eerste mis. In de Augustinuskerk in Geleen, de patroonheilige van deze mooie, bijzondere kerk. En van Sint Augustinus wordt de volgende legende verteld. De heilige wandelde eens aan de oever van de zee. En terwijl hij daar liep, probeerde hij met grote inspanning het geheim van de heilige drievuldigheid te begrijpen. Toen zag hij een kind dat al het water van de zee in een kuiltje in het zand wilde laten weglopen. De heilige zei heel vriendelijk: Mijn kleine, dat is verloren moeite, dat zal je nooit lukken. Maar het kind, dat in werkelijkheid een door God gezonde engel was, gaf hem dit totaal onverwachte antwoord. Weet dat ik eerder dit doel bereik, dan dat u met uw grote verstand het mysterie van de allerheiligste drie-eenheid kunt begrijpen. Een legende, maar wel een troostrijke legende. Ons geloof is niet zozeer een zaak van het verstand, maar eerder een zaak van het hart. Augustinus, een grote geleerde, hebben hele mooie dingen van hem overgehouden en die ook nog steeds in praktijk worden gebracht. Veel mensen die ook volgens de regel van Augustinus willen leven, Augustijnen, Augustinessen. Dat is troostrijk. We hoeven niet alles met ons hoofd te begrijpen, maar wel met ons hart. Jezus spreekt in het evangelie over de uitzending van zijn leerlingen. Voordat hij ten hemel wordt opgenomen, spreekt hij
over zijn macht. Dat hij alle macht heeft. En die macht zet hij om ons allen, zijn leerlingen, de kracht te geven om leerlingen te maken. Leerlingen in de liefde. Door hen te dopen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Maar allereerst leerlingen te maken in de liefde. Wat dat precies betekent, wat dat inhoudt, dat lezen we ook in de eerste lezing die wij vandaag ook horen. En ik zal u daar een stukje uit voorlezen. Kijk maar, van het ene uiteinde van de hemel tot aan het andere. Is er ooit zoiets groots gebeurd? Of is er ooit iets dergelijks gehoord? Heeft een volk ooit een God uit het vuur horen spreken zoals gij en daarbij het leven behouden? Of heeft ooit een God gepoogd uit een ander volk u te komen uitkiezen door beproevingen, door tekenen en wonderen, door oorlogen, met sterke handen en opgestoken arm, door grote schrikwekkende daden, zoals de Heer uw God, die voor uw ogen in Egypte heeft verricht? Erken dan heden en prent het in uw hart. De Heer is God, in de hemel boven en op de aarde beneden. Er is geen ander. Onderhoud zijn voorschriften en geboden die ik u heden geef. Dan zult u met uw kinderen gelukkig zijn en lang leven op de grond die de Heer uw God voor u altijd schenkt. Broeders en zusters, God spreekt over zijn liefde voor de mens. Hij heeft hen op heel veel manieren geholpen, in heel veel tekenen, zoals ook in Deuteronomium wordt beschreven. Maar in Jezus zelf wordt dit allemaal vervuld en Jezus gaat ons voor op een weg van dienstbaarheid. Opdat wij evenzo zouden doen. We hebben in de paastijd heel nadrukkelijk stilgestaan bij die dienstbaarheid om leerling te zijn, om een leerling in de liefde te zijn. Gods barmhartigheid is sterker dan de dood. Ons is als leerlingen in deze tijd heel veel toevertrouwd. Ik werk nu in Maastricht, midden tussen heel veel tradities, oude gebouwen en tegelijkertijd heel veel jonge mensen die naar hier komen, die pelgrimeren naar het graf van Sint-Servaas of die gewoon nieuwsgierig zijn. En alle mensen hebben toch ook een zekere honger, willen ook weten, voelen dat onze wereld lijdt, dat ze zelf lijden, ze vragen hebben, ze niet op alles antwoord hebben, ze dingen hebben meegemaakt die ze niet begrijpen, die ze geen plaats kunnen geven. En telkens weer opnieuw dringt zich aan de mensen hier in de kerk ook het verlangen op om leerling te worden, om iets te begrijpen van de Heer, van zijn liefde, en tegelijkertijd om leerling te maken. De heilige drie-eenheid, 3 personen in 1. Het is met ons verstand niet te begrijpen, maar wel met ons hart. Dat we de liefde van God doorheen de Heilige Geest, doorheen zijn Zoon en doorheen de Schepper mogen ervaren en samen met elkaar mogen delen. Opdat wij lang leven op de grond die de Heer, onze God, ons geschonken heeft. Laten we samen besluiten met het gebed. Geest van liefde, open onze ogen voor de tekenen van deze tijd. Wek in ons het verlangen om onze parochies, kerkgemeenschappen te laten zijn met uitstraling. Thuishavens voor de ontheemden, oasen van geloof en hoop, troost en vertrouwen. Plekken waar mensen omzien naar elkaar, waar Gods liefde voelbaar is. De Vader, de Zoon en de Heilige Geest, ons zo nabij, nu en altijd in eeuwigheid. Amen.